Goeiedag, lief vastenavond etend volk van Maastricht. Loer, moet voorzien, we zitten hier bij Pieke Potlood en we gaan iets speciaals doen. We gaan namelijk koken bij Pieke. En dat doen we niet alleen, nee natuurlijk niet. Dat doen we met de aspergepiepers. Want we gaan een heerlijk gerechtje maken, wat je namelijk ook kunt bestellen bij Pieke straks. Maar dat laten we straks even zien, maar we moeten het nog eerst gaan maken. We hebben hier 2 fantastische koks. Kijk het enthousiasme. Luister, we zien namelijk wel allemaal negatief getest, dus niet gedenk van stond die allemaal kopie in. Maar het is allemaal negatief. Hier maak ik even een aandacht hebben en vertel even wie het ziet. Ja, hoi. Ik ben Maarten, buitenheen. En ja, wat ik kom met kook. Niet zo heel veel zin in. Ja, gewoon mossen aan als ik een team doe. Ja, we hebben me geen tegengekoppeld. Mijn naam is Maurice Dier en we gaan samen met Maarten Buitendijk gewoon voor een heerlijk gerecht maken. Het recept van de graanmeer van Jules Beer, Piekes Zovelair zal ik maar zeggen. En ik heb me misschien ook al gedacht op YouTube op mijn eigen kookkanaal heb gezien. Het koken met de jager, maar ja. Heren, we hebben nog eigenlijk niet gehuurd. Wat is eigenlijk het gerecht? Vandaag gewoon weer echt allerwets Maastrichts Zovelaars maken. Gewoon, ja, dat je weet het toesbleef. Met verse frietjes, appelmoes en mayonaise. Ja, luister, dan moesten we natuurlijk wel frieten voor hebben natuurlijk. Hè. Maar kijk, we zien natuurlijk aspergepiepers en we hebben natuurlijk heel veel en vakkundige lui in dienst. En we hebben natuurlijk ook een gevonden die wat er echt met heel veel plezier wil doen. En dan wat eerappelige chillen. Wat zit eigenlijk allemaal erin? Wat zijn de ingrediënten? Dat ga ik nog even vertellen mee. Zal ik dat aan 7 minuten liggen dan? Dat wat even filmpjes zijn. Past sokken. Grofsnegel. Laurierbladen. En dan hebben we ook nog schroep natuurlijk die erbij gaat. En dus als je je afvraagt, hoe komt dat vandaan? Nou, dat komt uit de tijd van de Romeinen. De Romeinen zijn op een gegeven moment naar Maastricht gekomen. Die zijn voor een deel ook naar Duitsland geweest. Daar hebben ze de droeventeelt gebracht. En bij ons hebben ze de appeltjes gebracht. Nou, in Duitsland zien ze dus ook het Zovelaars. Wordt op smaak gemaakt qua zoetigheden met krenten. Krenten komen natuurlijk van die droeven af. En uit Maastricht en omstreken de appeltjes en de peertjes voor de perenappelstroop. Die in het Zovelaars komen. Dan gaan je witte ulletjes bij, echte zeikers. Wel echt een goede unde bij hebben. Dan gaat ook het peperkook door. Dat is straks voor het binden van de zwik. Maastrichts rundvlees hebben wij riblapjes gepakt. Je kunt normaal sucadelepjes pakken. Vroeger dachten ze, oh ja, dat is met peerdenvlees. Maar dat is maar een jaar of 60 in de geschiedenis beter plaatsgevonden. En dat komt eigenlijk uit de tijd van Napoleon. Tot de oude uitgemergelde peer van Napoleon wordt geslacht om de lui die eigenlijk honger hadden, om die een stukje vlees te geven. Maar er is zo vlees van. Dus nu komt niet aan met al die verzinsels van, ja, de azijn is voor het lekker mals te maken, is niet moer. De Romeinen zijn naar naartoe gekomen en die conserveerden hun vlees met rode wien of azijn. Dus daar komt dat vandaan. Eigenlijk van die azijntussen. Azijntussen. Kijk maar, als ze hebben een peers. Kijk, kijk, azijn. Voilà. Zo eenvoudig is het, dames en heren. En ze gaan het dadelijk ook voor u klaarmaken. Ja. En aangezien ze hier nu gezellig bij je gaan met koken, gaan we natuurlijk, nou de eerste artiest, want we hebben natuurlijk ook artiesten. Nou, geef hem even met. Goeiedag, hij is de eerste artiest voor vandaag. En dat is niet zomaar iemand, dat is Katja Hens. Ze deed voor de 8e keer met LVK. Dat is een record, dat heeft nog geen ene gehad. En een liedje wat ze gaat zingen is natuurlijk zo schoon om te zien. Ze is ook zo schoon om te zien. Geschreven door een van ons, van de aspergepiepers, Patrick Jaspers. Geniet ervan. Hij is voor u, Katja Hens. Met de rug in het gras, de neus in de wind. Confetti dat dwarrelt, roet geel-groen getint. Een pruikje met lokken, je serpentine. En dan in een lach, zo schoon om te zien. Wat hebben veel weer van prinsen genoten, van nieuwe muziek en van ons allemaal. En weer op een huis in creaties gegoten, nog zoener en groeter dan alle jaar. Ik zing, dans,
hol al uit de kast. En beter dan dat, loop niet in de pas. Spring, hos, en het leeft niet alleen. Dus vier ik het leven zonder chagrijn. En zo wie het huurt, wat hier in de buurt. En dat met niet te beleven. Dus gewoon weer samen, wie zich dat huurt. Weer hebben de dag van ons leven. Vastenavond, dat is verrust medicijn. Geen pilken of smeersel, kan daar tegenop. Het zit in een glas en het komt van alleen. En het hulp is bij alles snel bovenop. Ik zing, dans, hol al uit de kast. En beter dan dat, loop niet in de pas. Spring, hos, en het leeft niet alleen. Dus vier ik het leven zonder chagrijn. We zien rijdag lang van zorg en leed. Es wie een wonder genezen. Dus gewoon weer samen, wie zich dat huurt. We hebben de dag van ons leven. Al moet het wat minder, dan is het maar zo. Maar zonder te vieren, kennen we nooit. Na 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 na. Ik zing, dans, hol uit de kast. En beter dan dat, loop niet in de pas. Spring, hos, en het leeft niet alleen. Dus vier ik het leven zonder chagrijn. En zo wie het huurt, woont hier in de buurt. En dat met niet te beleven. Dus gewoon weer samen, wie zich dat huurt. We hebben de dag van ons leven. We hebben de dag van ons leven. Dat was weer een fantastisch optreden van Katja. Ongelooflijk. Het is niet voor niks dat hij natuurlijk weer bij de LVK zit. Maar ja, vergaan we weer met het Loos. Hey, wie ze een moest snijden, dat gaat Maarten even laten zien. Dat is al laten zien. Dat is ongelooflijk, ja. En hij is dus eigenlijk aan de zijkanten ingesnoeid, zodat ze eigenlijk overal van die zoenbluks. Ongelooflijk, fantastisch. Heel goed, Maarten. Ja, die pannen maar. Ja, dat kan allemaal goed, Jan. De merkt namelijk ook dat ze bijna van die ook bijna geslagen. Nu is het Maarten, kun je misschien eens even naar Maurice loeren, dat komt de positiviteit vandaan. Misschien kun je zo eens niet gaan lachen. Nou. Echt werkelijk, hè. Dan krijg je dat ze geen alcohol erbij maar drinken, hè. Dat maakt ze niks wie. Maar ja, dan gaan we hè, ja, de unne. Wat gaan we aan doen? Dus die zien we nu aan het fruit en dan gaan we even lekker laten zweten. Zweten dan Uren. Lekker, hè. Ja, en dan moet van de unnekes even laten zweten. Dankjewel Maarten voor dat extra unneke. En ook weer heel snel erbij gesnoeien. Nou, dan zeg ik wat de zweten ook. Dit is zweten. Maar een unneke zweten, dat wil natuurlijk ook zeggen dat de unnekes een beetje naad worden, maar niet gans meteen bruin worden. En dat lekker toch al die soep Maak je vlees, joh? Ja, maar snijd zich het vlees even en niet zo'n klein stukjes alsjeblieft. Er moet wel gaan overblijven. Maar niet gewoon zo. Nee. Echt een stukje goed of zo. Ik zal een vuur doen. Zo. Ja, dat hoeft allemaal niet zo. Zo een beetje grof. Zo. Want dat blijft dadelijk ook gaan over. Dan heb ze dat te zien, dan heb ze dat zo vlees. Moest alleen maar sidesaps. En veel maken even pieken zo vlees. Wat ik wel even gezegd hebben. Oh, wacht even. Een keer nog erbij. En ik vind ook, wie Gerrit dat ook die enthousiasme, wie Gerrit ook allemaal erin straalt er weer op. De positiviteit geweldig. is Het is zo'n yin en yang verhaal. Zwart-wit. Zwart-wit. Precies, Jan. De lachende troon. Ik weet niet wat ze allemaal. Het is geweldig. Zelfs Maarten begint dan met te lachen. Ja. Nou, zo positief. Dat bedoel je dus. En dan zie je meteen dat koken eigenlijk ook
therapie is. Ja, heb ik een keer zwoer, ga ik gewoon 10 kilo zo vlees maken. En als ik er met klaar ben, ben ik wel blij. Ah ja, we hebben Laurier al toegevoegd. Ja, vandaag tot ja, we zien allemaal voor de eerste keer op tv. Dus dat is allemaal spannend. De Laurier zit wel al erin, ja. De groffersningel hebben we ook al erin gedaan. Bij de zwettende unnekes. Ja? Nou, even weien, even draaien. Dadelijk moeten we natuurlijk de unnekes even uit de pan. En dan gaan we het vlees aanbrooien. Even heel fel aanbrooien. Krijg je een beetje een gouden randje. De aanbaksels. En dat geeft weer de smaak van dat zo blijft. Maar, voordat ze nu lekker een pruttelen zien, hé. De unnekes zien een zwerte. De Laurierbreier liggen erin. De goffers liggen erin. Het vlees is gesnooien. Wat kunnen we nog meer doen? Nou ja, we gaan nog even door met een nieuwe artiest, want die hebben we nog. Nou, de unnekes zien genoeg gezweet. We hebben genoeg gezweet. Die zijn goed gezweet. Die zijn klaar met zweten. Die zijn klaar met zweten. Die zijn goed gezweet. Maarten kan zich het vlees erbij doen. We hebben hij natuurlijk riplapjes. Dat je natuurlijk ook sucadevlees voor rode poulet. En vroeger dacht men, oh ja, dat is origineel met perenvlees. Dat is ook zo, dat waren rond de 1800 ze gaat. Dat is wel maar een periode. Dat is mij ook al verteld, van de verhaling. Roerde maar de ketel, moeilijk aan. Dan willen we dat even doorheen. Goeienacht, ja, ik heb je beloofd, we hebben een artiesten. En we hebben die namelijk Comme ci, comme ça. Nu is er bij de aspergepiepers even een feestje hebben. Ze zijn altijd aanwezig en ze hebben altijd fantastische plaatjes. En ze gaan voor u nu een ontzettend leuk liedje zingen. En liever of we mijn miek in de garage zal zien. Jongens, hoi!
Ja, wat fantastisch hè. Wat zijn er toch fantastische artiesten die komt staan. Die hebben ons nu deze opgetrooien bij ons bij de aspergepiepers. Ongelooflijk. Maar, let op. Even wij al horen. Wie zit er al Guido hier? voorzien nog een stuk bij aan het Nee. komen. Voorzien bijna dadelijk bij het moment tot eigenlijk het pannetje en het stelletje de rest van het werk gaat doen. En daar moeten we altijd nog goed doen. We hebben nog even over het vlees. Zien we nog even goed aan hem bakken. We hebben nu runde riplapjes gepakt. Je kunt ze normaal sucadevlees verpakken. Je kunt runde poulet pakken. En dan, vroeger wordt gezegd, ja, origineel is met peerdenvlees. Nee boer, en die van Napoleon is dat eigenlijk... Hoeveel weer? Hebben we dat juist niet gehoord? En in de tijd van Napoleon, nee, van die Alpeert. Ja, nee, Napoleon gezegd, weet je wat je doet? Pak die Alpeert en dan maak je er zo'n vlees van. Ja, dat is voor de lui die dan geen geld hadden. We moeten het even aanbakken tot dat lekker bruin is natuurlijk. Ja, ik gooi hem even doen zo'n twat op zijn flik. Hey, en wie niet heb te zien? Dadelijk, hè. Dadelijk. Dus eerst nog even aanbakken. Het is nog een beetje goed verhaal als het zo zei. Ja, dat is niet de bedoeling, ja. Ja, we hebben juist telefoon gekregen van Ankie van Grunsven. Die moet toch even duidelijkheid hebben. Eva, wie ging er dan weer met dat peert? Vertel het even. Dat zal ik eens even vertellen. En de tijd wie Napoleon in Maastricht bezat heeft. Waren er op Alpeert en de lui hadden honger. En toen had ze net zo'n Napoleon gezegd. Heeft hij uit Peert, dat is al zo'n fles gemaakt. En ik heb het nog wel op. Dus dat is eigenlijk maar een periode van 60 jaar dat dat in is geweest. Als het zo doorgaat, maak ik van die zo'n vlees. Gooi hem in de ketel. Julian. Ik vond het wel interessant. Dankjewel. Grote vermogen weer. Maar ik moest het snijden. Ja, En dan snij je dat is peperkoeken snijden. En dat is eigenlijk voor het allerlaatste eigenlijk in de pan te doen. En met een stukje af te binden. En het geeft natuurlijk dus ook zout aan. Dat komt nog. Ja. Altijd even proeven. Altijd even proeven wat we eten. En daar krijg je bitters in van. Ook dat is boer. Nou, Had je er niet mee kunnen beginnen met de peperkoek dan, met haar mee, die langs snoeit. Fooi. Ik heb al vaak met je rijden. Zeg maar stop, hè. Ja. Stop. Nou, dezelfde hoeveelheid azijn als water. Of water als azijn. Hè? Nou, dat is wel goed. Ja, dat zit voor onder weer. En nog Kijk. een beetje bastardsuiker. Niet vergeten. Heel goed, Maarten. Kijk, hè. De grond. En een eetlepel. Ja. 2 eetlepels. Ja. Zo. Ja, goed zo. En nu zal je je afvragen, hoe komt u dat zuid van dan, in Duitsland gebruiken ze kranten om te zuiten. Schroep. Nou, dat komt eigenlijk, zo'n vleesstamp eigenlijk uit de tijd van de Romeinen. Ja? Niet de tijd van de Batavieren, maar de tijd van de Romeinen. Ja? En Wat de zijn die Romeinen, fijne. die Romeinen, ja. En die Romeinen kwamen in de touw en die hadden zich even van de grond mee. We moeten lang reizen, we moeten dat vlees schoot houden. Wie doen we dat? Nou, heeft zich een bedacht. Dan kun je ze met azijn doen en dan kun je ze met rode wijn doen. Dus het conserveren wordt eigenlijk gebruikt. De azijn wordt voor het conserveren gebruikt. Niet in het vlees mals te krijgen is Basel. En wie zat er met dat peerdenvlees dan alweer? Nee, dat kan ik even vertellen. Weet je een leuk verhaal Dat over? dacht ik. De tijd van Napoleon. ik weet het ook. Piekenpooi, u bent het Ja, ook. wat dan? Van Napoleon. Ja, zussen. Die zit wel hier op. Nou, we zetten het even onder. We hebben nu eigenlijk alle basissmaken toegevoegd. Zoet, zuur, zoer, bitter. Maar, nog niet. De laatste ingrediënt. Nee, maar dat kan ook. En die komen straks. Die komen straks. We gaan het nu dus eventjes, zeg maar gerust een uur of 3, even laten pruttelen. Dekseltje erop. En ondertussen houden we weer eens bezig met de bijgerechtjes. Maarten, de schroepje erbij. Oké, ja. Ik zou zeggen, 1,5 pollepel van datum. Zie je? Ja, Kijk eens, hoor. klein. Ja, en nog een erbij. Nee joh, voor wat niet. Ja? Nee, Dat joh. zul je Een keer te sturben na joh, een keer sturben na. Oh, nog een hoor. Goed zo. Oké. Dus even een beetje zijn onder.
tot ze tot goed vol zoek. Hoe, daar ligt Steen voorop. Goed zo, we hebben dus alle ingrediënten nu erin zitten. Ja. En nu gaat eigenlijk het keteltje en het fornuisje het werk doen. Ah. Nu gaan alles warmen. Zorg dat het natuurlijk niet kookt. Ja? Maar dat het lekker blijft pruttelen. Uurken of 3. Af en toe iets reuren. Af en toe iets proeven. Want koken is proeven, hè, jongens. Dan is dat peer van de Troje USA. Nee, dat perenvlees, dat is uit de tijd van Napoleon. Nee. Ja, dat is best wel perenvlees. Dat is van 60 jaar ongeveer echt geweest. Maar het is natuurlijk vol. En dan ontstond soms tradities, die eigenlijk geen tradities zien. Zeg Remco, Ja. de heeft toch al geleerd appelen te schellen, hè? Ja, jong. Zet maar door. Zet maar door. De handje. Zet maar door. De handje. Dat liet me even tegen aan de volgende artiest wat we gaan voor aankondigen. God geef met mij met. Ja, dat zien we weer. Voordat het zo'n vlees klaar is, hebben we vanavond nog een fantastische artiest voor u. We hebben hem in de gelederen bij de Aspergepiepers, Hyper de Piep. Hij staat voor u, Patrick Jaspers. Ja jongens, ongelooflijk. Wat moet er nog even de maandag zeggen? Hij heeft eindelijk keer in de finale gestaan, of zelf geschreven met de finale, de MVK. 3 keer in de finale met onze eigen Katja Hans. En hier kan je ook nog een liedje zingen. En dat gaat hij doen. En weet je wat? Zet maar door, zet maar door. Zeg, je gaat er niet echt zingen met als Aspergepiepers. Zeker wel, zet maar door. Hij zingt met de Aspergepiepers. Is het een lever naar de klute en het stuk niet naar zijn boord. Zet maar door, zet maar door. Naar het zwemmen en de jeker ook lang een beetje gehoor. Zet maar door, zet maar door. Als de wereld s'avonds hing, dan springend naar de nis. En naar de luchte van het dekbed, roet de tijd naar rode vest. Als de wereld brand is, even weken in de gloor. Zet maar door, zet maar door, zet maar door. Ja la la, ja la la la, ja la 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 la, zet maar door. Seks de Patsy, dat wel lekker, ja. Maar de vrouw heeft Hannelo. Zet maar door. Zet maar door. Dinkst er nog het gebeuren? Huurst een sorry dat ik stoor. Zet maar door. Zet maar door. Stinkst er na de vaste loven, naar het hier in het concert. En de tune rijdt nog gaas erop, op Brie of Camembert. Lees de Esten na het gedrukt, lepel, lepel met de brood. Zet maar door, zet maar door, zet maar door. Ja la la, ja la la la. Ja la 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 la, zet maar door. Wurst er na de stukjes zitting wakker in een zwanerspoor. Zet maar door, zet maar door. Zal ik gaan beginnen drinken met een kieksteek op mijn oor. Zet maar door, zet maar door. Ja, ik ga er lekker mokkel, maar nu weet ik het niet meer. Moet ze nu een keer of rollen of je kan dan misschien. Rond de noorden, let ze runnen. Zet ze stik toch naar de boot. Zet maar door, zet maar door, zet maar door. Smaakt de veerse in de zon, verrek is vuil, maar kan ervoor. Zet maar door, zet maar door, zet maar door. Heb ze nog maar €1. Ja, die op de met de door. Zet maar door, zet maar door, zet maar door. Ja la la, ja la la la, ja la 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 la, zet maar door. Hey! Daar, heren. Mag ik eens even vragen? Is het graag nu klaar? Guido, zeker jongen. We zien allebei gruts eigenlijk op het eindresultaat. Kijk eens wat wij klaar hebben gemaakt voor je keteltje souffleurs. En dat is natuurlijk niet alles, maar ik zal je dat soort souffleurs gewoon verzorgen. Bekje. Met lekker souffleurs. En dan gaat zo'n saus erbij. En dan zetten we dat hij neer, zo presenteren we dat bij Ja, jou. we hadden dus natuurlijk zuurvlees zonder friet. Nou, lekker frietjes erbij. Zo. Kijk. Vers frietjes erin geschollen. Gezetend. Verse patatten. En wat missen we dan nu nog? Kweks mayonaise. En een kwijse mayonaise.
helemaal af. Wilt jij nu dit lekker gerecht? Doe eens ook een keer proeven. Ik kom het u brengen. In het duisje zit alles al kan en klaar met een schoenbeschrijving, zodat je binnen een keteertje lekker kunt smullen. Daarbij vind je een heerlijk flesje aspergepiepersbeer en een flesje piekesblond. Laat het u smaken. Luister, heren. Ik durf het niet erop. Mag eens proberen. Ja, natuurlijk, dat is het lekker. voor Hugo. Een Proef beetje alsjeblieft. joh. sausje en een beetje mayonaise en... Oh. Ja, ik wil ze alle hoors proeven. Zo lekker. Zo lekker. Het is geen vaste avond, maar dit lukt ik geen meer. Oh jong. En hier staan. Onze prinsessen, de lieve flesjes weer die leek op haar. Asperge. En ze zagen de rest, hier ik kan het lukt de deur.